ik ben Björn de Leeuw. Ik ben door omstandigheden voorzitter geworden van de Stichting Cultuurhuis der Zotheid. Waar dit van uitgaat. En Wilma heeft mij gevraagd om iets te zeggen over wat er hier te zien is. Maar heb ik dat allemaal netjes opgeschreven. En ik heb Harry en Maritza en Astrid gevraagd naar wat doen jullie nou? Wat is het allemaal? Want ik was daar nieuwsgierig naar en misschien jullie ook wel. Ja. Oké, Dankjewel. nou, wat ik eerst iets zeggen. Oh, dit is de tweede tentoonstelling dus, zoals Wilma zegt, hier op deze locatie. De eerste heb ik helaas gemist, heel slecht natuurlijk voor mij als voorzitter. Maar het heeft allemaal een behoorlijke belangrijke sociale, maatschappelijke bedoeling. Want Wilma wil graag namelijk naar buiten haar takken doen uitgroeien en daarom heet het ook branching. Dus dat is de bedoeling eigenlijk om met zo'n expositie, en ik heb dat van Maritza gejat, een compacte expositie met grote reikwijdte. Klopt dat? Vertakken naar buiten, dus Wilma wil hiermee haar kunsttentakels of takken uitslaan over de buurt. Nieuwe dingen brengen, de zaak overgroeien met een vruchtbaar laagje creatief sedumdak, had ik bedacht. Schimmeldraden misschien, maar nee, dat klinkt misschien niet goed. Verbinding maken, verstrengelen, allemaal mooie metaforen voor hetzelfde natuurlijk, in elkaar draaien. Zo moeten er steeds hier 3 kunstenaars komen, ook in de toekomst, die elkaar met elkaar verstrengeld raken. En elkaar erin ondersteunen en versterken. En die kracht moet naar buiten uitgestrengeld worden. Dus als draden, als een soort netwerk van energie, dacht ik. Voeding voor de geest, allemaal uitgehongerde geesten hier in deze buurt. Die snakken naar rijkdom en diepgang. En daar dragen deze kunstenaars dus aan bij. Het is de tweede expositie dus. Harry Schumacher, Maritza van Luttikhuizen en Astrid Moors. Maar die kennen jullie ongetwijfeld al, want jullie zijn uitgenodigd. Harry doe ik eerst, want dan zijn we daar vanaf. Want Astrid en Maritza en natuurlijk ook Wilma spannen zich in voor zichtbaarheid van vrouwelijke kunstenaars. Astrid en Maritza doen dat met About a Woman, aboutawoman.nl, want vrouwen zijn te weinig zichtbaar. En dat ik hier als man sta is eigenlijk de schuld van Wilma, dus die mij bij gebrek aan beter ooit de voorzitter van de Stichting Cultuurhuis der Zotheid heeft gemaakt. Ik sta er evenwel uit volle overtuiging, maar de aandacht moet eigenlijk naar de muur en daarom ben ik over een kwartiertje dus ook weer weg. Als eerste, niet per se in afnemende volgorde van kwaliteit, Harry Schumacher. Harry, jij zei tegen mij, ik wil laten zien hoe mensen met de natuur omgaan. Nou, toen ben ik daar een beetje op losgegaan. Harry is kritisch op hoe wij als mensen met de natuur omgaan. Ik wreef hem toen Genesis 1 vers 28 onder de neus. Wees vruchtbaar, word talrijk, vervul de aarde en onderwerpt haar. Oftewel, spreid uit. Harry weet het allemaal niet meer, maar ik heb er opnames van, dus ik kan het nog bewijzen. Plant voort, maak meer en meer mensen en de wereld is je akker. Trek eruit wat erin zit, op het gevaar af ontworteld te raken. Dat Bijbelsmotto, dat gaat niet op voor Harry. Want hij zegt, soms moet je de natuur gewoon de natuur laten. Natuur, zegt hij, wordt gezien als een laboratorium waar we van alles uit kunnen halen om zelf beter te worden. Hanteren protheses om de natuur de baas te zijn. Van een kruk tot een nieuwe heup. Tot een contactlens of een schroevendraaier of een tandenstoker. We staan erboven. Harry stelt die houding aan de kaak. Hij toont ons grillige imperfectie en onvoltooidheid. En zijn takken en andere vormen zijn natuurproducten en in zichzelf eigenlijk genoeg. Deze grillige natuur is onverschillig naar ons. Harry houdt van verval. Als iets niet meer functioneel is, is dat prima. Klopt dat, Harry? Ga verder. Harry's werk toont ons hoe we de natuur naar ons believen plunderen en aanpassen. Ik zie zelf polen in het werk van Harry, want naast deze grillige werken restaureert hij ook natuursteen. Restaureren is polijsten, poetsen en netjes maken en zijn kunst is grillig, amper bewerkt en niet geschikt gemaakt. Een verhaal, een vermoeden tegenover een ontwerp en een functie, lees ik dan. Harry slaat links en rechts uit in een soort pendulebeweging en in het midden vind je dan een hele gebalanceerde man. Kijk hem maar eens recht overheen. Een stabiele figuur die verschillende dingen in één ding toont. En daar kun je zelf een beetje je ding van vinden. En in de gedachten van verschillende mensen, zoals jullie allemaal, ontstaan dan weer nieuwe verschillende dingen. En dat vindt Harry juist fijn. Legt hij het liefst niet uit. Zal ik verder gaan, Harry? Ja. Het is niet noodzakelijk dat je de puzzel van zijn werk oplost, namelijk. Het zijn autonome dingen, los van de interpretatie van de toeschouwer. En op het moment dat de toeschouwer zich het werk eigen maakt, is het niet meer van de kunstenaar alleen, maar ook een beetje van ons. Dankjewel, Harry. In een tentoonstelling als deze is het uitnodigend om evenwicht te zoeken of vinden in wat je ziet, wat je denkt en wie je bent. Mensen moeten eerst zelf zien en later kunnen ze misschien vragen
naar de bedoeling dat mensen ermee aan de slag gaan. Dat is eigenlijk de lol van het werk. Mensen tobben, dacht ik. Harry wil mensen laten nadenken over hoe ze omgaan met de natuur, maar ook over hun eigen waarnemingen. Te veel realisme leidt eigenlijk tot een te eenduidige interpretatie. Meer ambiguïteit, zoals jullie wel zien, geeft meer ruimte voor interpretatie. En dat spel van het zoeken is de intellectuele opbrengst van het kijken naar het werk. Het hoeft niet iets te zijn. De wereld is niet per se je oester. It's a jungle out there en dan zie je er maar chocola van te maken. Succes aan jullie in het kijken naar dit. En het luisteren naar mij, overigens ook. Tot zover Harry, hebben we dat vast gedaan. Straks mag je feedback geven. Aan de andere kant van de ruimte, daar zo, Maritza van Luttekhuizen. En een bezoeker. En Maritza zegt, mijn werk is een spirituele reis. Klopt dat, Maritza? Ja, zo. Ja, kan je zo zeggen. Ja. Ik dacht ook een reis die we allemaal mee kunnen maken. Geen ideeën, maar impulsen. Zeg je, idee is dan weer te rationeel, zei je tegen mij. Het gouden moment waarin je op een soort automatisch principe gaat en achteraf blijkt er een logica in te zitten. Als je op zo'n reis gaat. En die wereld waar die impulsen van uitkomen, dat is de weg naar de tekeningen die ze maakt. Je gaat associatief bezig met beelden maken, legt de route af van het ene naar het andere beeld. En dat proces of die route, dat legt een pad van impulsen bloot dat zijn herkomst vindt in een andere werkelijkheid dan de onze. Noem het een tussenwereld. De deelelementen van die tekeningen lijken soms ver van elkaar te staan, maar in de impulsen die Maritza oppikt zit een samenhang die zich vaak pas later laat kennen. En zo creëer je een nieuwe wereld. Maritza bouwt die uit terwijl ze aan het tekenen is en de toeschouwer moet het ding achterwaarts ontleden, want het leven wordt voorwaarts geleefd en achterwaarts begrepen. Achteraf blijken die getekende dingen dan soms een metafoor of een symbool en dat bewijst dat de intuïtie goed zat in enkele gevallen. Je moet er niet te veel over nadenken bij het maken, zegt ze, maar in een terugblik en bij voortschrijdend inzicht toont zich een bij het maken niet vermoeden samenhang, maar dat lijkt dus achteraf te kloppen. Maritza bewandelt een niet-rationele weg, van naar of via een manier van begrijpen, echo's van een vermoeden van de wereld buiten ons, samengesteld aan de hand van de beelden die aanwezig zijn in onze wereld, maar nieuw in samenstelling. En dat komt voort uit een soort slaaptoestand waarin je juist meer ziet. Een wakkere toestand, zei Maritza tegen mij, die correspondeert met een soort onbevangenheid, een niet dwangmatig filteren, maar een open houding naar wat er echt te zien is. Dat je even de functionele focus loslaat en in het nu bent. Niet bezig bent met waar de tekening heen moet gaan, maar de weg naar voltooiing in beeld brengen via een associatief pad. Dus dat is van iets wat achteraf blijkt samen te hangen. Wij zijn meestal in het verleden of in de toekomst, niet in het nu. En Maritza toont in haar tekeningen de weg van het nu. Als ze wakker is, zo noemt ze dat in ieder geval zelf, dan pikt ze impulsen op en schuift die in elkaar in een tekening. En die impulsen komen voort uit een collectief beeldgeheugen. Die tekeningen lijken misschien vreemd soms, maar ze resoneren met het publiek alsof wij die beelden herkennen. Maar we weten niet altijd waarvan. De suggestie is dat we allemaal onderdeel van hetzelfde zijn, een gedachtenwereld delen, waarin we allemaal in verbinding staan. En hoe vervreemdend de tekeningen op het eerste gezicht ook lijken, ze verwijzen naar iets fundamenteel gemeenschappelijks. Een soort kwantum-oersoep, misschien zelfs op celniveau, epigenetisch in ons DNA geprogrammeerd, iets waar we in onze dromen soms toegang toe hebben. Achteraf uitgelegd kun je alles wel kloppend maken natuurlijk. Achteraf kun je in de koers kont kijken, zeggen ze waar ik vandaan kom. Maar Maritza tekent voorwaarts archetypische beelden en principes die in ons aller geesten vallen en zij peutert die associaties eruit en zet ze op papier. En in die vreemde wereld komen we allemaal even samen, als we ons in ieder geval openstellen. Als we echt in het hier en nu zijn, want we zijn niet echt in het hier en nu. We zijn bezig met wat er was en wat er straks moet. En dat ik zo meteen weer weg moet, een haast moet maken bijvoorbeeld. Ja, dat zit mij nu wel een beetje dwars. En dat jullie nu staan te gapen en te denken, wat gebeurt er, waar gaat dit allemaal naartoe? Maar dat is omdat jullie niet echt in het nu zijn. Als jullie echt in het nu zouden zijn, dan zou je dingen oppikken die Maritza dus merkt en ziet en tekent in haar werk. Die tekeningen komen dus wel uit dat hier en nu, ook al lijkt dat misschien niet altijd zo. En je ogen openen of wakker worden levert associatieve beelden of impulsen op, dus die we normaal wegfilteren om te kunnen functioneren in de wereld. Als we even niet functioneel zijn, komen we samen in een associatieve wereld. Dan staan wetten en praktisch bezwaren niet meer in de weg.
Ik kan, met andere woorden, het werk van Maritza doodslaan met interpretatie, maar laat ik Willem Elschot citeren, die in 1910 ook in Rotterdam de volgende dichtregels schreef. Maar doodslaan deed hij niet, want tussen droom en daad staan wetten in de weg en praktische bezwaren. En ook weemoedigheid die niemand kan verklaren en die des avonds komt wanneer men slapen gaat. En daar las ik wel een beetje Maritza in. Dat brengt me bij Astrid. Astrid zegt tegen mij, jij hebt een zieke geest en gif vind ik een fijn woord. Ja, voordat ik iets ga zeggen over zichtbaarheid, want Astrid is van de visuele orde, bezoek astridmoors.nl. Astrid kent u misschien van de kunstkalender. 29 mei stond in het teken van haar horror Blokhut Arrived. Tenminste, dat is hoe ik het geïnterpreteerd heb. Als onderschrift stond erbij ritme, poëzie, orde, natuur en communicatie. In de schilderij van Astrid Moors is het nooit alleen de natuur. Wat je ziet is altijd aangepast, veranderd, gevormd door de mens. De mens past aan. Astrid gebruikt technologie om laagjes in haar werk te bouwen, beelden vanuit de losse pols en de computer te vermengen. En wat hier hangt, is het gevolg van een gesprek met die technologie. Die technologie stelt ons in staat om te communiceren, te verzenden en te ontvangen en tot elkaar te komen. Maar de technologie moet wel een middel blijven en geen doel zijn op zich. De technologie kan een schitterend instrument zijn om het proces in gang te zetten en richting te geven, maar het moet dus niet te dominant worden. Astrid vertrekt vanuit foto's en gaat ermee aan de slag via die technologie om tot een gesprek te komen. De beelden vertellen verhalen. En dat ik in Arrived naar de werkplaats van een seriemoordenaar denk te kijken, is een reflectie van mijzelf in dat werk. Een moordslachtoffer zie ik ook in Cire Perdu, waar de contouren van een boomromp een echo lijken van een misdaad tegen de natuur. Daarachter een lijnenspel dat naar het min of meer in de natuur wonen, zoals ze dat in Japan doen verwijst. Feng Shui, Shinrin-yoku, wabi-sabi. Natuur en evenwicht, huisjes zijn een thema hier, om de hoek. Een onderkomen maken om te schuilen voor de elementen, opgetrokken uit die elementen zelf, waar je vervolgens iets kunt doen dat het daglicht niet verdragen kan. En dan verwijs ik u even naar de horrorblokken. Kunst maken is luxe, zegt Astrid ook. Je maakt dingen die er gisteren nog niet waren. Maar de keerzijde is dat je er lang niet altijd van kunt leven. 6% van de kunstenaars leeft van haar of zijn werk. En 13% van de kunstenaars in het museum is een vrouw. Dit zijn belangrijke statistieken en daar moeten we iets aan doen. Die boodschap moet gebracht worden. Zie het zendernetwerk, verhuld als natuur, links om de hoek, 3G. Eigenlijk ligt die natuur in een net van technologie, aan elkaar geregen als Natura 2000 met ecoducten en wildpassages of satellieten en zendmasten. Alles in heftige neonkleuren om ons eraan te herinneren dat het hier niet zuiver natuur betreft, maar onze maaksels. Dan ontkomen we ook niet aan de invloed van kunstmatige intelligentie natuurlijk. Dat je met een uitgeschreven opdracht tot een beeld komt en dat het gras voor de voeten van de kunstenaar zomaar weg kan maaien. Welke prompt ga je gebruiken? Welke opdracht moet leiden tot het juiste beeld? Een ijsbeer op een driewieler die een broodje eet. Dat viel me in tijdens mijn gesprek met Astrid afgelopen week. Dat moet direct uit de ideeën-oersoep van Maritza gekomen zijn. Ik bedoel te zeggen, de ideeën zweven in de lucht en we pikken ze op met onzichtbare antennes uit de onzichtbare tussenwereld waar we allemaal in thuis zijn zonder dat te beseffen. En nu delen we allemaal hetzelfde maffe beeld van die ijsbeer op die driewieler die dat broodje eet. We kunnen daar ook allemaal aan bijdragen als we hard genoeg als kunstenaars denken. En dan raakt de buurt vanzelf besmet. En dan takken we uit als het ware naar de omgeving. En dat is wat branching wil. Uitstralen naar buiten. Technologie kan die beweging katalyseren, maar ook afstompen. En hoewel die technologie in al deze werken ergens een rol speelt, instrumenteel of meer speculatief, de maker heeft altijd de upper hand. En uw publiek, u kunt daar weer overheen. Wilma en haar huis de Zotheid zetten in op artistikificatie van de buurt. En jullie kunnen helpen door als kunstenaars mee te denken het werk uit te spreiden over een nog groter gebied, voor meer zichtbaarheid en een nog grotere actieradius. Dus de uitnodiging aan u is om uw gang te gaan met het materiaal hier voorhanden. En de tentoonstelling is bij deze geopend. Verwen u zelf en verbeter de wereld. Dat was het. Wow.